verzet. En big op naar mijn mannen, Julio en Drees, Nachtploeg. Diepste zuiden man, diepste zuiden, diepste zuiden, diepste zuiden. Wacht even, ik moet even in de schoen komen. Ik heb geen idee, ik weet zelf. Nachtploeg en al die zware boys. Ja man, bless. Ja, represent, LarixK zeg. Big shout-out bij MP3's 24, de Nachtploeg. Dus TLMS, CWSK, Toelen NPA, James, United Criminals, PK, Mergenpullen. Heel represent de mainstreek. Ja, iedereen die downloads met Emma erin. Big up, big shout-out naar die echte heads. Connected, Esco en Den, iedereen represent. Boom. Oké, what the fuck, gek. Je snapt ze? Ja, nu snap ik hem. Ik ben toast hem op, man. Ja man, zit je wat? Big up to the 2 on family. We blijven live smaken met Edis. Big up die. De mensen in Brugse. Ai. Yo, net represent, vieze zuiden, echte shit, echte bangers, echte boom-bap. Mainstream represent, je weet, antenne, boom, caps, PA, iedereen, jongens, erop de beats, je weet toch. Shout-out naar de Nachtploeg, Julio en Drees. De boys, Heerlen, Maastricht, Connect, je weet, echte shit. Wil je mijn moeder ook even erop? Je zegt even wat, ja, schreeuw maar even. Was het goed zo? Ja, mijn moeder was niet schelden man, die wou net geslapen. Tot de morgen vroeg. Yo, wie dacht naar GV, BDB, BS, de Nachtploeg, Acker, Livo, het verzetje. Ja, weet je boy, het verzetje zelf. Hoe is het nou, rechtstreeks? De hele kleine hele jongen. Ondergrondse vakschool. Al die shit. Iedereen zegt gedag tegen de Nachtploeg. Ja man. What up? Wil je 3 in je handen op één buik man. 2 handen op 1 MPD'tje. Op één MPD jongen. Bam. Real record, not real. Sowieso. Ik zie je dadelijk. Oké man. Bless.